Snijtemoorn alle voeren bij de Oude in Ljouwert. Wout Drosten en Lucas Bijker melden haar stipt op tijd. Ik al had het 0-0 leek speeltje PSV nog in de voeten. Ben je ook nog stijf? Of, ja man, niet te veel van mij verwachten nu. De man had zelfs een goed zin. Ze had het jubileumfeest van PSV verpesten en dat viel extra goed omdat de club uit Eindhoven een liedse tegenstander onvregen hier voor de feestwedstrijd. Ja, voor de wedstrijd is het elke keer benoemd van ze willen een makkelijke tegenstander. Nou, laten wij het nou net zijn dan om een feestje te verpesten. Dus ja, op die manier ga je er wel nog net weer iets anders in. Dan heb je ook zoiets van kom op, ze zien onze makkelijke tegenstander. Dus dan moeten we ook laten zien dat we dat niet zijn. Ja, ook in de kleedkamer. Onze fysio die had nog een affiche afgehangen van het internet van makkelijke tegenstander onderstreept en dat soort dingen. Ja, dat is wel mooi. Wat echt mooi wie, de panna van Lucas Bijker door de voeten van Jisung Park. Net de eerste de beste. Als ik voor mezelf spreek, dan heb ik altijd hoe groter de naam of de tegenstander, des te meer ik zoiets heb van jij bent voor mij vandaag. Dus ik denk dat voor mij ook heel lekker is om tegen te spelen. Ja, en natuurlijk weet je hoe die speelt en hoe die is. Maar ja, op die manier probeer ik wel extra te geven. Ja, dan kun je ook zien dat zo iemand ook gewoon uit de wedstrijd kan spelen. En dat geeft toch wel een heerlijk gevoel. Met zo'n panna als hoogtepunt. Ja, zelfs dat nog. Dus dan maakt het helemaal af. Bijker en Drosten hebben haar in de eerste wedstrijden van dit seizoen goed zien litten. Als backs komen ze een soort mooie varen en dat valt op. Hielendal als je scoren, liek als Drosten die het in FC Grains. Toch zocht Boiderman het net als haar wichtigste taak om mooi om te vallen. Ja, ik denk dat allereerst je man moet kunnen uitschakelen. En gewoon 1 tegen 1 duels, dat je eigenlijk alles moet geven om elk 1 tegen 1 duel verdedigend te winnen. Ja, en wat je aanvallend daarbij kan doen is mooi meegenomen. Maar ik denk dat je sowieso je man moet kunnen uitschakelen. Ja, dat heel belangrijk is. Ik denk dat het wel eens wordt onderschat. Dat een rechtsback of een linksback vaak opbouwend steeds belangrijk wordt gevonden. Maar wat ik wel eens vaker zie, dat ze verdedigen nog wel eens tegenvallen. En, ja, je blijft een verdediger toch, als rechtsback, linksback. En je moet gewoon een stabiele factor zijn verdedigen. Wat maakt Wout tot een goede back in jouw ogen? Ja, ik vind Wout is echt een bijtertje. En dat zie je ook als iemand 1 tegen 1 op hem afkomt, altijd gefocust en die blik in zijn ogen. Ja, en eigenlijk elke buitenspeler eet hij op, om zo maar te zeggen. Ja. En jij Wout, hoe kijk jij naar Lucas? Ja, ik moet zeggen, hij is een bijtertje, maar dat kan ik niet anders over zeggen bij jou hoor. Het is ook echt een bijtertje. Echt, ook snel, behendig. Ik denk ook belangrijk is back, gewoon echt behendig. Goede agility zeg maar. Dat je echt, de meeste buitenspelers zijn ook zelf heel behendig, wendbaar. En als back moet je minimaal hetzelfde eigenlijk hebben. En ik denk dat Lucas het ook in huis heeft. De verdedigers gaan een plakje voen op het terras. Tijd voor een bakje en waarom te zien op de eerste mannen in de eredivisie. De conclusie is positief. We hebben wel een goede maand gehad, denk ik. We hebben laten zien dat wij best wel een rijp eredivisie ploegje zijn, laten we zeggen. We laten zien dat wij stabiel kunnen spelen, ook met lef en toch in balbezit toch eigenlijk een goed positiespel hebben. Ik denk als wij zo blijven spelen, dan blijven we erin. Ja. Dat vertrouwen heb ik wel. Als je kijkt naar hoe we het doen en hoe weinig we weggeven, ook tegen een club als PSV, waar we uitspelen. Ja, dat je dan gewoon heel tevreden mag zijn hoe je het tot nu toe doet. En dat je dan gewoon verder moet kijken en daar ook nog veel meer stappen in kunt maken. De volgende wedstrijd van Cambuur is over 2 weken thuis in Heracles. Ontnota gaat het dus goed, maar de line moet wel teruglutsen worden. Maar het begint nu wel een beetje druk op te komen. Die thuiswedstrijden moeten we nu al gaan winnen. Ja. We zijn al tegen in principe een directe concurrent. Dus dan dat komt nu ook wel in de spelersgroep een beetje het besef dat we die wedstrijden willen en moeten gaan winnen. Dus ik denk dat dat ook een goed uitgangspunt is. Gewoon vol voor 3 punten gaan. En gewoon zorgen dat we thuis eigenlijk zoveel mogelijk wedstrijden winnen. En zeker niet verliezen, zeker niet tegen Heracles. Dat mag niet gebeuren.